Het is een bekend beeld hier in Hasselt bij scheepswerf Bordewes. Het schip van de stichting Schipper Mag ik ook eens varen. Buiten is het zo goed als af. Binnen moet er nog heel veel gebeuren. Het is hier altijd wel leuk. Er is altijd wat te doen. Ik ben hier 3 dagen, 3 uur van de week. Maar ik ben blij dat ik hier wat vrijwilligerswerk aan doe. Initiatiefnemer Sas Bousema is blij met alle hulp die er vandaag is. Maar om het schip op tijd af te krijgen, zijn er dringend extra klussers nodig. Zeker dringend, ja, want anders dan, dan gaat het misschien nog langer duren, wat ik echt niet wil. Maar het afwerken waar we nu in zitten, zometeen een keuken. Er is zoveel apparatuur wat geplaatst moet worden. Er zijn heel veel handen voor nodig. Elektricien is ook wel erg handig nog. Vakmensen. En ook mensen die gewoon hun handen uit willen steken. Want er is ook altijd wel wat te doen. Alvast maar opruimen, moet ook allemaal gebeuren. Werken op het schip is niet alleen heel nuttig, maar ook erg gezellig. Anders zit ik de hele dag thuis, dat is ook niks aan. Toen dacht ik, kan ik beter hier naartoe gaan. Geen één dag is hetzelfde. Het is elke keer weer wat anders. Genoeg afwisseling. Eigenlijk is het goed nieuws dat er een tekort is aan vrijwilligers. De afgelopen jaren heeft Sas heel wat mensen aan het werk gehad die hier op het schip ervaring hebben opgedaan en daardoor konden doorstromen naar betaald werk. Absoluut bijzonder. Er waren mensen die echt overspannen waren, afgeknapt waren, langzaamaan weer mee gingen draaien hier en toch weer de puf kregen om een baan aan te pakken die ze konden. Mensen weer op hun poten kwamen, weer zelfrespect kregen daardoor. En natuurlijk ook in het gesprek met een toekomstige werkgever konden laten zien dat ze hier de handen uit de mouwen staken. En daar oog je waardering voor gewoon. Ja. Ja. En nu ga ik hier de oven, de vaatwasser komt daaronder. Die ga ik monteren. Ja, de aansluiting dus. Hè. Ja. Langzaam krijgt het schip steeds meer vorm. De trapliften staan klaar om geïnstalleerd te worden. De slaapkamers zijn ingetimmerd. En er zijn overal raampjes. Heel anders dan dit. 3 jaar geleden. Een drijvende stalen bak. Meer was het nog niet. Kijk, dus hier, kom je dus hier in het midden binnen. Dat is dus hier ongeveer waar je nou die ruimte ziet. Sindsdien is er keihard gewerkt. Bedrijven uit de wijde regio sponsoren het schip met geld, materiaal en menskracht. Maar het gaat wel langzamer dan Sas had gehoopt. Zijn planning was om deze zomer al de eerste tochten te kunnen maken. Ja, hopen. Maar goed, weet je, het hangt af van mensen, vakkrachten die beschikbaar zijn. En ook heel erg van geld gewoon. En gelukkig komt daar ook regelmatig wel wat van binnen. Maar dat blijft toch wel steeds natuurlijk waar we behoefte aan blijven houden. Ook deze zomer ligt het schip dus nog op de werf in Hasselt. Het gaat wel de goede kant op, maar het heeft schipper Sas al wel heel wat slapeloze nachten gekost. Ja, nou ja, dat klopt. Zo af en toe heb ik wel eens een nachtmerrie ervoor. Maar in het algemeen, zeker als ik gewoon hier ben, met de mensen om ons heen, ja, dan is het geweldig. En ik denk dat iedereen die tot nu toe aan deze stichting meewerkt, heeft gewerkt, er met veel voldoening aan heeft bijgedragen en ook nog zal bijdragen. Als er nu snel wat extra handjes bijkomen, dan moet het in de zomer van 2018 toch echt gaan lukken. Dan is dit een bijzonder vakantieschip voor mensen met een beperking. Het is niet te vergelijken met bijvoorbeeld de Henri Dunant. Mensen kunnen hier echt met hun eigen familie of vrienden een mooie tocht door Nederland maken. We willen dat laagdrempelig betaalbaar maken voor iedereen. Vandaar ook dat het een vrijwilligersproject is. Maar kleinschalig kunnen in de stuurhut naast de schipper staan. Meekijken wat daar gebeurt. Aan het rad draaien. Maar ook het klotsen van het water tegen de romp. Ja, het zijn ervaringen die heel veel mensen gewoon niet meemaken kunnen. En we hopen dat wel te kunnen bieden. En dat moet goed komen. Ja.